Goeien, welkom bij het Scootse Journaal. We zijn er weer, alweer de vierde oorlevering bij de IFKS. We zijn oer de helte van een beetje. Wat hier ziet, hier prachtig bij de Slettemermar. De vierde wedstrijd dus van de IFKS. En oer die wedstrijd zullen we nu praten. Hier live op de Battenvier. Daar hebben we 3 gasten aan tafel. De eerste, dat is de jinnigste vrouwelijke skipper bij de Grutte A. Vrouwtje Ozinga Meijer. Jaap Hofstee, Scout Ekhoorn, skipper van het Zwarte Wief. En als analist, dat is Jitske Visser. En zij zal weer de opmerkelijke zaken even bij de kop pakken. Maar eerst gaan we even Sleert in, want wat weten we eigenlijk van Sleert? Sleert is de liedste van de Friese Overster. En het scootje van Sleert, dat is de Goede Verwachting. En de Goede Verwachting werd in 2007 kampioen bij skipper Walter de Vries van de IFKS. Als vakantiebestemming krijgt Sleert op Soever een 9,1 als budgetting. In Sleert had ze ook een gymnastiekvereniging, TOR. En dat budget tot heel onze ribbenkast. Verliezen hier wie Jestemar, mijn skipper Gele Tadema, de sterkste bij Sleert. Ja, het wien van een beetje prima waasomstandigheden, maar Jitske, het was een kwad. Ja, het was een extreem kwad wedstrijd. Maar dat voorkwam extreem hege ergernis, denk ik. Want? Ziet dat erin dan? Ja, die win helemaal voor het valt, dan daar worden de skippers helemaal net gelukkig van. Nee. Nee, maar nou uiteindelijk, want het wie amper een oerke. Ja, volgens mij is dat precies de regel. Dat je een oren zielen moet voordat een wedstrijd hier kan. En als ik het goed zie, dan is het voorbereiding zijn, dan moet het tekenwedstrijd zijn. Want dan is ze kwart dan oren zielt. Maar goed, dat het zo kwad wie, dat was toch een goede beslissing? Nou ja, na de hand bleek toch wat meer win lezen te blijven dan we toch. Maar op dat moment weer een goede beslissing, ja. Ja. Oké, nou ik ben heel benieuwd. We joggen naar het wedstrijdverslag met het commentaar van Ilke Lok. Mooi waar op de Slettemer Marjoert. En dus gaan ze met graagte van start. Alleen dat Tony Brunnel hier we graag oors gewonnen. Maar die komt er onder het hullenspul te lonen en dan ga je net een goede start. Dat had Marijn Alsthoorn wel en zeker Heerskop ik. En die ene doet het goed en de andere doet het wat volle minder. Maar daaronderin, daar zit vrouwtje Ozinga. En vrouwtje Ozinga die gaat helemaal nij het zoolta tussen Waalsijn en Sleert in. En die zielt geweldig een eind voort. Wat weer dat, een gouden start. Precies op die bij de onderste start dan. En ze showen net eens om, maar dat hoeven ze net. Want ze weten dat ze nou een heel eind voor iedereen langs kruisen. Dat hebben ze al langs zien. Even aan de andere kant van de mars. En ja, daar zitten de geslagenen, ik zou maar zeggen. Er zit Bauma, er zit Tony Brundel en er zit Sibo Siesling. Maar in de voorrij ben ik nog kwam Jester Mar en Marijn Alsthoorn. Want die had dezelfde kant als vrouwtje Ozinga gekozen. Die intussen alweer oer bakboord leidt. En dan op de tonnen aankomt. En dan komt ze op de tonnen, dan zoeken ze er van langs. Ja, ze gaat er 4 en 4 van langs. Want dat is wel een mooi eindje. Maar het wie een klote tonsje daar. Verschrikkelijk. Want elke keer als er iemand kwam, Marijn Alsthoorn die gaat hier achter vrouwtje Ozinga langs. Elke keer als er iemand kwam, op bakboord, dan weer het 4 of 5 skipseling van de tonnen. En dan krijg je een minder vlaag of zoiets. En dan rek je er nog haast weer onder. Dus ik vrouwtje Ozinga hier die eerste loop een beetje te min rond te nemen. En moest kniepen om bij die tonnen te komen. Maar daar gaan ze goed omheen. En dat wie eigenlijk de overwinning voor haar in deze wedstrijd in Sleert. Die zou net meer in gevaar komen. Al lieke dat op lijst nog wel een beetje zo. Nou, daar komen de oren dan ik aan. Marijn Alsthoorn. En daar zit achter zit de man van Jester Mar. Tadema die komt dichterbij. En dan komt de rest van het veld erachteraan. En die moet ergens een positie vinden naar die tonnen. Maar ik zei al, het is een kloterig tonsje. Makkem, de winnaar van 2 dagen, lien
alle moeite om boven dat tonsje te komen. En die koer net meer oors als een opzitter broeken. Maar dan verlies ik gang. En kom je er net op het tonnen, je mag de tonnen absoluut net reizen. Dat barren de makken maar zo dan ik net. Maar je verliest er wel heel wat seconden tegen terug. En dan mag je maar weer zien dat je dat in de rest van het verhaal goed meisje. Nou en achterin, ja, daar zit de Lonneke van Jilles Bandstra. Daar zit Sibo Siesling. En ja, dan komt Jelle Talsma. En dan komen die man van Sleert zelf, de goede verwachting, Arjen Hieteraloer. Ja, die komen helemaal achter ons. Ze zijn naar de Balksterkongong. En ze komen absoluut verkeerd bij die toon uit. Want zomaar, zeker Heerschop, die zit er nog voor hun. Die kan amper die tonen krijgen met een opzitter. Maar Walter de Vries van Sleert, die zal nog een wikselmeidje matten. En nog een keer draaien om die tonen te komen. En die worden joerd mij inmoord lijsten. Eerste wordt vrouwtje Oorzinger, zie ik nu al vast. Want Marijn Alshoorn koer er net aankomen. Beziekert het wel om de Sjenon te botsen, maar het koer absoluut net. En de man zeggen bij Marijn Alshoorn, ik op het achterdek al om. En dat doet er aan ze zelf even om te zien, nee, de oren niet achter zitten. Want voorin weten ze, vrouwtje Oorzinger is joerd helemaal baas op de Slettermanmar. En gaat hier om de tonnen. En dan komen de oren dan achterom. Even zien hoe dat uitkomt. Prachtig beelden ben dat. Daar komt Marijn Alshoorn. Hey, en daar komt Tadema van Jester. Maar die maar achter Jaap Hofstee van de 10 jaar langs met Zwarte Wief. Die ben helemaal naar voren scoot. En dan komen die prachtig om de tonnen. Even zien hoe het al is. Ja, die komt mooi bijlkoor voorin. Een derde plakje. Nou, dat zou nog van alles in zitten kennen. Maar dan valt de wien helemaal fort. Helemaal fort. En dan heb ik verwachten dat het Zwarte Wief en Jestermar op de beide eersten uitstoten zoen. Omdat je de wien nog een keer van achteren krijgt. Maar dat gebeurde net. Achterin, achter bij die tonnen, nog gegringen om het leven. Het had de hele molen, had de hele midjes geweest met alle skippen van de IFK's. Nou had Arend Wisse de Boer ken amper om die tonnen komen. Nou, het komt dan toch krek een keer goed. En dan mag je maar voortzetten, hij diert dan het eerste Sarar in het hulpgeval. Maar alles scode dus in elkaar op de manier dat ik vertelde dat het gebarrensoer in dat Vaderwiense rek op wij ineens naar een finish. Alleen dat wisten die skippers helemaal net. Hier komt vrouwtje Oorzinger en daar zit Marijn Alshoorn even achter. En die zetten er nog een naaie vak op. 50 meter voor de finish. Om te zien dat ze dan nog wat meer grip krijgen op vrouwtje Oorzinger. Misschien zouden ze dan toch nog aan te vallen wezen. Nou, die vak dat die het aardig goed, dat kan ze goed beheersen. Ze shot daar bij vrouwtje Oorzinger al aan boord van jeutje, als die man nog een keer een kraakje hudder kennen, dan komen we misschien toch wel in gevaar. Maar dan ineens leidt er een heel iets boordje mee de finish vlaggen. En dan hadden skippers dat eigenlijk net eens in de gaten. Het schot had al klonken dat ze dan aan boord stenen. En dan vreeg je van, ben wij dan Joert de eerste worden? Ja. En dan kunnen ze juichen en springen om het leven. Want dan, als zij de overwinning behellen, dit zie ik echt wel verzinnen. Nou, Voordek is ik bleed. En bij Marijn Alshoorn ben ik bleed. Als ik nog krijg een mooi vakje opzet. En dan die oren, dat scoot al hier in elkaar. Jester Marrie wordt nog treden. Dat de jongens van Talsma. Dan denk ik dat de Eelkje vierde worden is. En dat het Zwarte Wief vijfde worden is. Maar er zitten nog al hier oren tussen. Dus neem van mij jongen dat je hem de goede uitslag krijgt van Arjen de Boer. Daar kun je wel op rekken. De definitieve uitslag staat hier bij Sleert op deze 5 augustus. Op 1 dus vrouwtje Oorzinger Meijer met de jonge Jasper. 2 Marijn Olshoorn. 3 Gille Tadema. 4 wordt Jaap Hofstee, mooi het Zwarte Wief. Var Jeroen de Vos en Arend Wisse de Boer op het 6e plak. Dan geven we terug naar Tony Brundel trouwens, 9e. Lucas Bauma, 10e. Sikke Heerskop, nou 11e. Jelle Talsma, 13e. En helemaal achterom is dan Sibo Siesling, 14e. 15e Walter de Vries en Robert de Jong. De 16e is net starten vanwege blessureleed op onboord. En daarmee is zijn klassement wel naar de knoppen. Dan het totaalklassement. Op 1 vrouwtje Oorzinger Meijer. Mooi uittrek van de minste wedstrijd. Dan komt ze op 4,9. 2 Marijn Olshoorn op zo'n punten. 3 Tony Brundel zit er nog wel bij. 12,9. 4 Gerard Tadema. 4 Lucas Bauma. 6 Arend Wisse de Boer. En dan gaan we naar de volgende pagina. En dan zien we echt dat Jelle Talsma op het 11e plak zit. En onderaan, dat is toch wel redelijk opvallend, 14e plak op degraderende dus Sikke Heerskop. 15e Walter de Vries, Joet op zijn eigen thuiswetter. Ik op het 15e plak als laatste eindigen. Als je er op het klassement, maar ja, 38 punten op het 15e plak. En onderaan Robert de Jong met de Frisia.
Welkom hier alweer op de Battenvier. Nou, wat een wedstrijd, hè? En Ja, bizar. eigenlijk, ja, bizar. Dat Ja. zei het goed, want Ja. je hebt hier helemaal net in de gaten dat die finish erin lag. Nee, dat gingen we nog net in de gaten. Hoe kon dat nou? Nou ja, we wisten dat we nog maar even zield hingen. En nou ja, je Krap werd aan oren. in Vrieseling bracht door die KL, die zette nog een nieuwe vak op. Er was van, nou, we moeten nog een route. En we gingen wat schotten jet. Van dat is wel aandacht zijn, dus dan is er ergens met een finish in lijn. Maar dat weer dus vlak voor ons en dat gingen we net zo gauw in de gaten. Nee, en dan, want dan in één keer, dan vregen ze dus om elkaar van... Nee, ik heb dat rubberboordje gevregen. Ik zei, ben wij nou finished? Nou ja, zei die man. Dus toen ik de handen omheen. Toen kon je pas echt juichen. Ja, En je hebt hier natuurlijk een gouden start. Want je maakt Ja. van kop aan... heel blitz. Echt heel blitz. Ja, hoe je het van elkaar kregen? Nou, wij woonden daar onderin, moeten we starten. Dat weer de bedoeling, ik. Alleen nog Jelle Talsma kwam mij gang onder de zon. Dus toen moest men wat omheen, voor hem. Want Ja. hij zei gewoon van omheen. Ja. En dan En- was het dat? En dan doen we dat. Dus, maar we hier nog genoeg rond tot de lijn. Dus dat weer prima. Ja. Helemaal goed. Maar wat heel mooi wie die strijd natuurlijk tussen Jim en de KL, hè? Marijn Oosthoorn. Ja. Ik de nummer 1 en 2 nou in het algemeen klassement. Ja. Juster wie dat eigenlijk ook al het geval. Ja. Je ratje ze maar net kwijt, hè? Nee, maar dat hoeft ik net. Ik vind dat wel leuk. Ja? Ja. Maar het is wel mooi om te zien, hè, Jitske, die strijd dan echt nou boppen in, hè? Want we moesten er even op wachten, hè? Want ja, nou zitten de favorieten echt van voor, nou in het klassement. Ja, ligt het nou redelijk stabiel te worden, ja. En daar is die Simmerkoor deze week nog, nou ja, ik juist ook al zijn ook, maar die komen koor deze week nog vaker tjen. En mijn vrouwtje zei ze pas terug, ik al, er binnen nog 3 wedstrijden, kan nog van alles gebeuren. Maar qua zeilen lijkt dat heel dicht bij elkaar. En de spanning zit vooral naar die nummer 3 of 4 zijn zo'n 8. Hè. Er zitten allemaal gewoon 8 punten in dat hele circus wat er achteraan komt. Ja, maar zij zijn bijvoorbeeld heel constant. Ja, Heel constant. Marijn Oosthoorn Marijn echt. Eck. Nou ja, goed, je minste wedstrijd is een keer 8e. Ja. Maar Juster, Twat, Ja, juist doe het het eerst. Ja. Ja, nee, prima. Perfect. Geen klachten. Nee, geen klachten. Jaap, ik dacht, want je ziet, hield hij de laatste dagen wat in de onderrijn. Ja. En Joert, ik denk ze komen op het podium. Lijn mooi op de tweede plak. Ik denk, dit is bingo. Ja, het ging de goede kant. Het was een heel mooi slag. We een mooie start. We winnen eerst 5e bij de Bobse tonnen. Daarna hebben we een hele mooie cruiserek. Dus daar rekken we treden. En toen kwamen we even in die, in het zeg ik niet verslag, of voelde die wind er even uit. Dus toen werden we helemaal niet rond. Dus toen waren we eigenlijk nog gelukkig dat we nog 4e werden. Want we in de kost hebben we 4 plakken opschoven kent. Ja, maar wie krijgt eigenlijk, we zorgen het nou ook op beeld. Ja. Ja, krijgt voor de finish, hè? Ja, wij wisten niet dat die finish erin kwam. Dus wij zijn ook nog vak aan het wisselen. En derde flaren week weer wat snelheid. Dus maar kon gelukkig er worden nog wel volbloed. Ja. Dus alleen Jester maar die gewoon eens krijgen we nog even bij. Eigenlijk heb je maar 1 plakje flat. Ja, Uiteindelijk wil je dan nog Ja, vierde. ik ben hartstikke blij mee, want de laatste 2 dagen weer helemaal niks. Dus wat dat betreft ben ik heel blij met dit plakje. Ja. Jitske, we hebben nou 4 wedstrijden gehoord. Natuurlijk, de Zuid is nog van alles mogelijk. Maar matten wij u nou staan gewoon net jochtje ek op de 2 ploegen, of de 2 scootjes die Bob Ornstein, Vrouwtje en Oosthoorn. Ben dat nou net echt waarvan je zegt van, daar gaat het nou aan echt tussen? Nou, dat weet ik nog net zien. Niet? Nee, ik denk het niet. Ik denk wel dat het er om gaat, maar er binnen wel 3 wedstrijden te zien. En als wij van die blabberende win krijgen en die draaiende win en die voortvallende win, dan kan er nog van alles gebeuren. En dan wordt het geloof zielerij of... Maar net heeft zij het rapste scootje? Zo'n Formule 1 scootje? Nou, ik denk dat ze maar de KL wel Formule 1 goed ja. Ja, Maar ja, ik bedoel, daar ben ik meer van. Maar die hebben gewoon nog een te volle punt om een slechte wedstrijd uit te lopen. En dat is waar ze nou een enorme voorsprong in opbouwen. Ja. Vorig jaar zien wij natuurlijk op de laatste dag zien we ook aan deze tafel. Ja, weet ik nog. En want toen wonen we graag zielen Ja. op een lemmer, Ja. maar dat kon net. En toen was Jelle Talsma het kampioen. Ja. En toen op 12e was toch geen kampioen. Nee, wij werden het vader. Ja. Hoe lang heeft u daar nog maar ompankoekt? Nou, net. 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 Daar ben je toch wekenlang, maandenlang Nee. hartstikke ziek van. Nee. Daar word je toch om zielen Ja, wij woonden niet pas zielen, maar dat kon net. En dus, punt. en punt. Maar is het net een extra, vraag dat net voor een extra drive om dan dit kampioenschap hierdoor, omdat Jelle zit nou waar zit hij? Hij olfde in het algemeen klassement. Nou, die kwelgeest is wat. Wil je nou gewoon net echt snel laten van, nou gaan we echt voor het kampioenschap. Nou, En natuurlijk. nou komt het, nou zal ik het echt pakken. We gaan er zeker voor, absoluut. Ja.
Maar het is net iets mooi van vorig jaar. Nee. Dat speelt totaal geen rol meer? Nee, voor mij net. Oké, en van die oude bemanningsleden denk ik net? Nee. Ik zal eens even horen. Nee? Nee? Is het eigenlijk een beetje dezelfde ploeg? Niet je hem had? Nee, ik heb 2 nieuwe mensen. En die zitten er maar krijgt een paar weken bij. Dus dat is wel een beetje spannend voor de jongens. Ja. Maar dat gaat prima. Oké, en wat soort oefenen? Nee, wij hebben eigenlijk net traind. Wat zou ze nou? Dit hier. Hij Nee. is net traind? Nee. Hoe dat dan? Nou ja, iedereen zit machine werk. En dan ben ik gewoon zeg maar op Unity werkje. Of in Wecoin. Dat is lastig. Dat is zeker wat. Hey, net trainen, maar wel mooi Bob Ongesteen. Ja, zo is dat. Hey, nog eventjes wat opvallend is. Onderaan, ik pak ze er nog even bij. 2 oud-kampioens, Sikke Heerskop, Walter de Vries, op degraderen. Hoe is dat mogelijk? Ja. Volgens mij maar stikken moeilijk nodig. Ik denk Sikke bij deze, Sikke zit gewoon aan deze tafel. We zullen er alles ontwan. Maar wat is er, maar ik Walter de Vries, doet ook op zijn eigen wetter. Ja, die kan het net vinden. Dat heb jij die is ik hopeloos, wanhopig op zoek naar de oors. Hij kan het echt net vinden. Ik heb het op het dik zittend te sjen. En hij had fans genoeg, die leidt het echt net aan. En volgens mij heb ik meestal genoeg om mij te denken. Maar hij krijgt hem net aan het praten. En ja, misschien dat het toch eens maar een natuurlijks in maat of weet ik wat. Maar hij weet het net. Nee. En Jaap, je wil gewoon Hoornhavende, want je bent natuurlijk vorig jaar ben je promoveerd vanuit de B. En dit hier gewoon Hoornhavende in de A. Ja, dat is de insteek wel. Dus we proleren, hè. We zijn net zo ervaren club net. Dus meestal domme fouten. Maar dat kunnen we nog ook goed broeken. Van die fouten leren we heel proto van. Ja. En je trainen wel een soort? Nou, hetzelfde probleem. Ik zou net trainen, jongen. Dan ben je gewoon kampioen. Ja. Gewoon lekker net trainen. We trainen wel redelijk vol. Oké. Dus het skippen wel en wij willen wel. En die combinatie soms, dat moet nog wat beter worden. Ja. Dat is het moeilijke. Hey, het hoort bij u vaak op naar de finish. Hè? Dan is het gebeurd. En dan zitten we hier op de Batte 4 te praten. Ja. Maar we willen ons graag weten van wat gebeurt er nou eigenlijk na de finish. Dus hebben we een verslag jou. Mooi in, mooi Stuart. Ja. Just een beetje. Nou, zo even zien. Ja, prima. Komt-ie. Hier leidt de jonge Jasper van skipper Vrouwtje Ozinga. 3 weken mooi is mooi, no? Ja. Je hebt er nooit heel. Haar Heid Siepmeijer is een veteraan. Nou ja, met starten zit ik er wel eens even bij. Nou, even een beetje advies aan en verder dan ben ik bij de meest. Het zeil wat trimmen en genieten van zeilen. En als ik wat zucht dat ik denk dat is van belang, dan meld ik dat even. En dan hoop ik dat ze er wat aan hebben. Skipper Vrouwtje is de dochter van Siep. En Wanda is ook een dochter van Siep. Ik vind het superleuk om dat met mijn Heid en mijn zus te doen. Ja. Maar ze wie in de tijd van haar Heid benauwd voor het ziel. Toen mijn Heid nog skipper weer, toen dwaarde ik nooit. En mijn vrouwtje, toen dwaarde ik net, maar ik zei ik wil graag. Dus daar moest ik echt terug in. De tweede dag, toen stier er ik denk een 5. Dus toen heb ik nog even gedacht, ik blijf staan op de kant. Ik ga net mooi. Maar ik denk, als ik dat doe, dan wordt het nooit wat. Na de tijd heb ik even best jankt. Alle spanning eruit. Maar toen werd het wel klaar. Heid kan het scootjesiel net loslitten. Als ze het net meer willen, moet ze het zeggen, heb ik zijn. Als ik net meer wil ik mooi ben, als ik te vervelend ben of zo, zeg het maar. Dan ging ik maar haak voort. Dan ging ik er nog wat zee op van Denemarken en dan schuk het wel. Dan word ik direct net lezen te zien. Siep die heeft zelf nog een haak. Maar ik weet zeker dat hij stiekem liever met scootjes zelf. Ja. Dat merk je gewoon aan alles. Dat zit er zo ingebakken. Ja, dat hoort erbij. Ja, dat is altijd even wat steken en draaien, heren. De meesten met over aan de wal, man. Ontzettend, hé. Bedankt, hé. De donateurs hebben persoonlijk terug Siep en bemanning naar de wal gebracht. Dat hebben wij genoten, joh. Prachtig. Vrouwtje Ozinga, die komt heel dicht bij Tony Brundel. Ze mat er wel achterlangs, maar dan draait Tony Brundel op het team. Vrouwtje Ozinga, ze is Sjoerd, de mooie, hele mooie twalle. Dat dacht ik. Even de uitslag van deze wedstrijd hier bij Henk. Nee, het was, vorig jaar hadden we hier onze slechtste dag. Dat was niet om over naar huis te schrijven.
En toen waren we uiteindelijk 10 minuten te laat bij de start, omdat de wind helemaal wegviel. We hebben het er wel eens over gehad aan boord. En ik denk dat Siep bijna op het punt stond om naar huis te zwemmen. En van als het op deze manier moet, dan hoeft het van mij niet meer. Ja. Dat zijn dingen dat gebeurt. Je moet ook net bang zijn om fouten te maken hier. Dan leer je er ook niks van. Als je fouten maakt, moet je er wat van leren. Maar dat komt al wel. Je hoeft direct een kampioen te worden. Maar derde is geworden de Emanuel. Dan hebben ze in het tweede kruisweg zaten ze echt dichtbij. Maar daarna raakten ze het toch weer een klein beetje kwijt in het kruishak. De jonge Jasper. De Lietselies. Ja, en die laatste beelden, dat zijn beelden van de huldiging juster bij Heeg. Maar die Hoyt, Siep, meervoudig kampioen, 4 keer kampioen van de IFKS. Wat voor functie heeft hij eigenlijk bij jou aan boord? Nou, hij ziet mooi uit en hij probeert mij bij de leerwaai wat dingen te vertellen. Hij is net een adviseur? Nee. Maar hij komt zo nou en dan wel even op de achterrek? Ja. Soms wel even. Ja. Als je dat hij naast me zit, dat hebben we wel eens proberen. Nou ja, dan op cruciale momenten dan pakt hij mij dat helmhout uit de hand en dan laat ik dat gebeuren. Dus hij overroelt mij en dat wil ik net. Ik wil zelf die dingen doen. Ja. Dus daarom zit hij daar. Oké. Dat is beter. Dat is beter. Ja. Hij heeft wel een spul om boord, of net? Nou, hebben we dit hier nog net gewoon. Vorig jaar wel. Ja? En weet je dat dan hoe? Gewoon puur zelftechnisch? Nou ja, kijk wat Matthijs in die reportage zei. Van, dat we 10 minuten te laat bij de start binnen. En dan, ja, dan krijg je dat letter wel te jaren. Ja. Hij zei het zelf, van als ze zeiden van, hoe het weer bij de wezenheid, dan ging ik lekker naar Denemarken daar. Maar daar was hem er toch eigenlijk wel graag bij, hè? Ja, nee, maar dat zei hij wel. Maar dat zei hij alleen nog maar op de dagen dat het slecht ging zo. Oké, Ja. hij meent het net echt. Nee, want hij vindt het ziel nog vast niet mooi. Maar was Toom er altijd wel bij, hè? Ja, ik ken natuurlijk een heel soort van hem leren. Nog altijd? Ja. Maar er komt natuurlijk op een gegeven moment een dag dat ze iets heeft van, nou Hoyt, ik ken het zelf wel. Ja, maar omdat ik het nou ook al een heel soort zelf doe en zelf nooit denk en fruitje, dan is die stap straks ook net zo groot. Dus eerst kampioen worden dit hier en dan kan Hoyt mooi naar Denemarken. Dat zie ik net zeggen dat hij dan naar Denemarken maakt. Dat zei ze. Hey, ja, misschien viel het toch wel een beetje die druk van die Hoyt. Daar heeft een dwarpscootje. Daar viel denk ik de druk van het hele dwarp. Nee, op die schouders. Dat valt wel op mij, hè? Heel Tienje die verwacht het wonderen van die. Nee, dat valt wel op mij, denk ik. Dus iedereen is wel heel erg betrokken en ze weet wel dat we het best doorgaan. We hebben een heel fanatieke ploegbal. Dat helemaal van nul uit opbouwd. Hè. Wij hebben als eerste begonnen met het scootje. En dan proberen we wel een dwarfscootje voor de meid te zien. We hebben een stichting oprichten en alle geld dat erin gaat, kan er ik net weer uit. Maar dus even voor de meeste tussen, je bent nog maar klein begonnen eigenlijk, hè? Of ja, hier is 8? Nou, we zijn nog 8 hier bezig. Eerst hebben we een Lietse A-zield, 4 jaar lang. En nu moet ik de klasse sinds 3 hier. Dus, ja, want kampioen in de C, ja. vorig jaar promoveren, tweede plak in de B en nu ben ik de jongens. Ja. En alleen nog maar tiensters onboord als bemanning? Ja, ik denk 80-90% is tienster. Dus, en de rest die komt wel uit de buurt, hè, een paar kilometer erom bij. Dus die ken ik al heel wel. Of die ben al bekend in de tienje. Dus ja, wel een binding met de tienje. Dus wel echt een dwarfscootje. Ja. En hoe libbert het daar dan? Ja, een hele protte. We hebben een groot volkskip mij, hè. Daar kennen een man of 70 op volgens mij. Dus die hebben elke dag nemen die op mij. Dus donateurs en sponsoren nemen er mij. En Sneus altijd een grote barbecue in Staren voor de sponsoren. Dus dat is hartstikke mooi. Ja. Dus, maar viel het door de druk? Nee, ik vind absoluut geen druk. Nee, hè. Nee, iedereen vindt het al fantastisch dat we dit zo presteerd hebben. Want we zijn begonnen echt als beginneling. Hè, dus verklaren dus uit voor gek van dit wordt nooit wat. Nou, toen ben we wel dat langzaam. Zijn ze. Ja, dat zijn hebben we protomeesters zijn, maar we hebben het wel langzaam. Maar waar baseren ze dat dan op? Nou, omdat wij helemaal een ervaring in het ziel net. Dus maar als je fanatiek binnen en wat en de prototiet en yield steken, dan kom je altijd nog heel lijn. Ja. Dus en dat blijkt nooit wel. Het is wel knap, hè, dat je het Sint-Wereld nog een dwarp bereid krijgt om zo'n scootje te stipjen. Ja. En het wordt steeds moeilijker. En nou ja, henden bij de Oorheid Laboren van Heeg. En dat we het toch weer oppakt. Misschien dat ik wat maar economie te maken had. Maar
En dat zijn dwarpen de 10, wat heeft de 10 nou in de goede giet met scootjes om? Ja. Ja, het valt tussen wal en skipzoek, daar is een beetje. Vroeger ging hele productbediening natuurlijk. Toen winde ik wel scootjes bij de Elwie. Ja, die gaan maar langs. Ja. Net de wedstrijd zien. Nee, zeker net, zeker net. En dit is super dat ze dat oppakt. Ja, dat gaat. Ja. Maar wat mij echt triggert, dat is die namen. Het zwarte wief. Ja. Wat is dat? Nou, dat is wel een heel net ingewikkeld verhaal. We hadden best veel moeite om een naam te vinden. We hebben al eerst een brainstorm sessie gehad van er we 100 namen. Dus de stompe klompen en zo in week wel. Maar het zwarte wief, dat komt echt oorspronkelijk uit de 10 jaar. Dat is een oud verhaal om die tijd van 1900 is dat ooit een keer begonnen. En toen ben ik scooters ik bouwd in die tijd. Van dat het op een sjerkhouw, werden dan vaak witte wieven werden naar jongen. Ja, en die ken ik wel. Ja, en bij volle jaren dan was het zwart. Nou, dat verhaal wie toen ooit een keer, dat vonden wij wel mooi dat die ergens in de geschiedenisboeken niet dat een keer vond. Nou, dan hebben we die naam gepakt. Ja. En je sponsor is Monuta. Nee, dat is van het woordwief. Dat is van het woordwief. Ja, dat is mijn ruilie. Ja. Hey, op waar moet ik nou eigenlijk mijn yield zetten nog dit kampioenschap? Zeg het eens. Nou, ik doe het nou nog net season. Nou, dat is analist. Ja, maar ik doe het nog net season. Dat is onkundige analist. Ja, maar Vrouwtje en Marijn, ik vertrouw ze beiden voor geen meter. Die kunnen allebei heel goed kampioen worden. Dus het hing, ik zou nou daarmee echt geen yield op zetten. Ja, dat is yield mooi. Op waar zou je niet yield zetten? Ja, het is wel moeilijk. Hè? We verwachten ook wel wat aparte wien, hè? Van bijna geen wien tot een beetje dat heel gauw neemt. Dus dan kan iedereen zomaar winnen. Dus dat wordt moeilijker, denk ik, voor Vrouwtje. Speelt dat aan een cruciale rol? Hoe komt het met de wien? Ja, als er bijna geen wien is, ja, dan wordt het een gelukschilderij. Ja, want hoe ben je hem die allereerste dag eindig eigenlijk? Op hielp me met twadden. Oh, nou ja, goed. Dus die direct geen wien, maar dat is dan gelok? Ja, dat vind ik wel dat er een stukje gelok bij zit. Ja. Maar goed, als het maar net zo'n deceptie wordt als vorig jaar, toch? Nee. Of zwart zien en dan net zielen. Nee. Ik bedoel, dat vonden ze een enorme domper. Dat weer wel heel jammer. Hey jongens, we beginnen even. We hebben de A-klasse hebben behandeld. We joggen even bij de orenklasse. In de B-klasse is één scootje met grote ambities. Moet ik dat wit? Sjom maar, naar het zeil. Remy, je hebt dwarf wel, hè? Want er zijn wel 4, 6 echte hele grote koonshavens, favorieten in de B-klasse. Maar waar had er het nummer 1 in het zeil? Dat ben je hem. Ja. Waarom is dat? Nou, het schip heet de eenvoud. Hè? Dus als je een tweevoud aangeeft is een 2. Een eenvoud is een 1. Dus het heeft niks te krijgen met het feit dat je hem als eerste eindig je wel in de B? Nou, het geeft wel onze ambities weer en het provoceert een beetje. Dat vinden we grappig. Wat voor team heb je? Want ik ben bij een heel soort scootje heb ik al West. Ja. En vaak ben het al je vreunenploegen en ploegen die al heel lang bij elkaar binnen. Hoe zit het bij hem? Nou, we hebben gewoon een vereniging, daar kan iedereen lid van worden. En wie mee wil doen, doet mee. En zo doen wij het een beetje. Oké. Ja. Maar je bent net echt vreun van elkaar, of wel? Ja, nou, dat wordt je vanzelf. Het is een vrij intensieve sport en je leert elkaar erg goed kennen. In de goede kanten en de slechte kanten. Oké. Train je een soort? Wij trainen zo vaak als wij kunnen. Wij hebben mensen van het hele land. Onze verste deelnemer die komt uit Weert, dat is Limburg. Dus daar plannen we het een beetje op af. Dus, de bemanningsleden van je komen dus oerelwaai? Ja. Zelfs uit Limburg? Ja, zo leuk. Zelfs scootjesielers in Limburg bekend. Ja. Ja, we hebben mensen uit Weert, we hebben mensen uit Amersfoort. Wij komen uit Amsterdam. Wat uit Friesland, Harlingen, Leeuwarden, Grauw, Jouren. Nou, overal nergens. Stavoren. Stavoren ook nog? Ja, ook nog Stavoren. Ja. Friesen zijn stug. Ja. Limburgers die zeggen niet zoveel. Nee. En die Amsterdammers hebben allemaal grote bek. Ja, dat klopt. Hoe gaat het dan aan boord? Dan, hè? Ja, hoe gaat het aan boord? Ja, er is er één de schipper en dat is degene die het bepaalt. En voor de rest doen we allemaal ons ding. En wat ik al zei, we hebben de concentratie erin. Dus we lullen niet te veel. We doen gewoon wat we moeten doen. En we proberen allemaal ons eigen ding te doen en niet te veel naar elkaar te roepen. Dus dan houden we dat bij Remy, bij de schipper. En zo gaat het wel goed. En dat je dan kleer binnen en de wessie zit erop, dan is het eerst even een tuut onder de dochter. Ja, altijd. Dat is traditie. Ja. En vanzelfs hebben we ook weer een quizvraag en die wordt stelt toch de schipper. Welke schipper zeilde nog een paar jaar geleden in de IFKS, maar nu in de SKS?
Ja, dat is de vraag. En we mogen net het antwoord, Jan Jitske. Nee, doe dat nou net. Nee. Trouwens, mail je antwoord naar simmer@omroepfriesland.nl. En de winnaar van Juster, dat is Sjoeke Riepma. En dat is de dagwinnaar. En zij maakt het dus kans om op de finale dag mee te gaan met Eelkelok tijdens de wedstrijd. Jongens, ja, het is vanzelfs het IFKS, het Iepen Fries kampioenschap. Maar als je dit echt zag, deze reportage, dan denk ik het wel heel meer nationaal te worden, hè? Ik denk dat we haast voor EU gaan. Ja. Maar daar snel hier nog een eigen land verdedigen. Nou, haast wel, hè? Of is het eigenlijk altijd al zo? Nou, ik weet wel, Kees Hermsen, Arnhem. Hoe lang doet die al net mij? En ik weet ook wel dat er een heel soort mensen binnen die toch wel heel veel voortkomen om maar bij het scoot te zitten. Ik in de commissie. Ik ben mensen uit Rotterdam, Schiedam, Gouda, weet ik het weer. Dus het is blijkbaar toch wel zo'n leuke hobby dat mensen dat reizen direct voor oor gaan. Ja, nou, het is natuurlijk een fantastisch evenement voor zelfs om erbij te wezen. Jongens, morgen dan zitten we bij Ichtenbregen op het Tjoekemar. Ja. Even zien naar het Waberjocht, jongens. 27 graden, windkracht 3, zeezier uit het zuidwesten. Het Tjoekemar, is het eigenlijk een beetje vergelijkbaar met hier, bij het Slettermar? Ja, ik denk het wel. Het is een beetje dieper van mij, dus voor de rest wel. Ja? Een beetje vergelijkbaar. Ja. Ja. En die wien, wat vinden we daarvan? Als het met draaien shit, dan is het prima. Door loopt het eigenlijk net? Nou, het wordt warm. Dus Bang dat heel het vaak komt. gaat dan de wind gaat er dan vaak uit. Ja, dat zei ze, hè? Dus zin en Fred Wien, toch? Ja. Zei ze dan. Ja. Ja. En dat is heel, dus denk ik echt wel mooi weer, ja, misschien voor de rest van het kampioenschap, wel bepalend wezen. Hoe komt het maar de wien? Ja. Dus eigenlijk kunnen we er geen zinnig wordt van zeggen wat de kampioen wordt. Eigenlijk net. Maar Jelle Talsma wordt het net. Die hebben volle punten, denk ik. Precies, dat denk ik ook. Goed, succes morgen. Beide vanzelfs. Jitske, hartstikke mooi dat er weer is. Dit weer het Scootjesjournaal voor jou. Morgen, dan ben we er weer in Ichtenbregen. Op dan, dag.